Meer dan 400 monumenten telt de gemeente Haas. Prachtige oude pan. Dat je het keerpje vaak een soort om gebeuren mat. Van binnen en van boeten. Neffens de gemeente bad dat te vaak net goed. En dat kan onherstelbare skeer onjochtje. Want wij merken soms wel eens dat mensen die al beginnen met delen te slopen of met een verbouwing in het hoofd zitten, dat zij onderschatten wat de impact op constructies van monumenten zijn als ze dat zonder dat daar echt vakkundig naar gekeken is, mee aan de slag gaan. Dus wil de wethouder graag dat eigenaars, makelders en ondernemers meer contact met de gemeente hebben over bouw- of verbouwplan. Zodat er net heel wijs constateren wordt dat gewoon verbouwings net goed gingen binnen en de fundamentele zaken net meer omkeerd worden kunnen. En een pand, in het slimste geval, bouwkundig ek de leien had. Dat vreegt wat van de burger, maar ook van de ambtenaar. Het vergt zeker ook wat van ons ambtenarenteam en daar zijn we met onze mensen in de gemeentelijke organisatie ook op een goede manier mee bezig. Want het is niet alleen handhaven en vergunningen schrijven, het is ook even meekijken, even meepraten, zorgen dat het juiste span aan tafel zit. Dus, waar de verbouwing even zoel is het devies, al moet je net te lang wachtje.